Deze week ben ik op paard met Foppe Land, frontman van punkband Strawelte. Hier neemt u mee naar de Harkema van zijn jeugd. Wie beziek je een oud oefenruimte Ja, ik denk dat we een krat bier of zo maar zou geleerd winnen. Dat we een nummer komen, weet je wel. en wie hebben biet in de Wopkepoel. Ja, Hint het dan ja, hing het. God, liever deugd. They gave me a suit and a $20 bill when I left the penitentiary. Ik ben onderwijs naar de punkrocker van Friesland, Foppe Land. Ik hel je hem thuis op in de Harkema, in de troch hem zal leefde woorden. Het gebied waar hij opgroeide tot een eigen wierse muziekman. Ha, Foppe. Daar weer al. Mooi. Hoi. Hoe is het? Welkom, ja, best. Ja, met ik. Ja, best hè? Mooi, Ja, man. we zijn hier op machtig plakje. Ja, dank u wel. Ja. Oud Echt een waardhuisje? Ja, dit is echt een oud waardhuisje, ja. Het is een waardhuisje, dat weer dan een kamer van 3,5 bij 3,5. En die achter twee raampjes, ja, daar zie je een stal achter, daar zie je twee geiten of een koe. Ja. En dan ging je zij zo'n ben. En die worden dan in een bedsteek propt. Oortien. Oortien, ja. Ja, Maar ja. net zo lang alleen, hè. Dat is twee generaties alleen, hè. En ik zie, daar was de angel op mijn naam, dus wist precies wat we hier het wangen. Dat was de visje, dus ik denk, ik zie je daar een beetje maar even op. Het is net meer de authentieke. Stof er even aanhalen. Stof er even afhalen, maar je hak snoekbeers en wietvis en alles had je er hangen. Nou, kom, we gaan die kant Nou, op. doen we. Mooie auto had Tammy. Zo zie je dat dat. She walks through the corn leading down to the river. Her hair shone like gold in the hot morning sun. We rieden naar de ronde van het dorp, naar de Wopkepoel. Een van de mooie ploom die hier in het landschap vindt. Een gouden stek om een angel uit te smitten. Dat is een mooi stekje uit, zacht. Ja, mag er maar een stekje, jongen. Ja. Dat ligt het erop. Ja, ik ben alleen van die poeltjes hier, hè. Ja. Dat het nou Ja. een poel is of een pingo. Dat weet ik niet. Nee, het is viswetter. Het is viswetter, ja. Took all the love that Die meidje is viskarkeleer, doggen het aas onder de hek Ah, dat is een mooi poes. Daar weer, hè. en gaan weer om naar de jeugd van Foppe. En wat wist van Jonkje? Hoe wist dat als lied Jonkje? Droog. Ja? Ja, steuterboot. Ik denk dat ze vroeger, ik hoor subsidie op mij, kregen geen als ze mij onderzocht heen, maar ik die altijd doen. Dus altijd druk. Kon me net concentreren op school. Dat was niks voor mij. Dat woon net. Dus ja, steuterbootje. En dus het laatste draven, stoven, vlingen van alles nog bedien. De gekste dingen. In de hoogste topjes. Ja. En wij kennen die natuurlijk al hier als een punkrocker die eigenlijk, ja, heel praat het zien de drieën in dat eigenlijk. Ja. Wie is dat toen ook al? Wie is dat als knaap kijk al? Ja. Ja, ik ben eigenlijk altijd het zien het in. Ik kon eigenlijk net hoe mensen die me vertellen wat ik doen moest. Dus het gezag, daar heb ik moeite mee. Ja. Dus dat had mijn leven lang me wel klagen. En nou nog, ik ken meestal moet zeggen, doma's dit of doma's dat. Ah, dan ben ik tegen de was in het in. Ja. En wist op een gegeven moment best natuurlijk de muziek ingaan, maar wel een bepaald genre, punk. Ja. Hoe is dat ze kan? Hoe bist hij bij ja, een maar dat is heel simpel. Hè. Jou in een gitaar en plug hem in en begin te spelen en dan was het punk. Hè. Want dat klinkt nergens nee. Dus als je net spelen krijgt, dan wordt het automatisch wel punk. Dus dat is één. Het tweede is in de jaren 80, begin jaren 80, eind jaren 20. Toen weer in Engeland een grote bende en daar kwamen de punkbands opzetten, de Working Class Heroes, en die maakten de snoeihurde punk. En dat vond ik geweldig, want er zit een stuk energie in. Ja, dat weer het tiert van de film Grease van Olivia Newton-John. Alles zoetsappig en bla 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 en ABBA en dat soort. Ja, daar hiek niks mee. En toen werd ik die punk en dat begon voor de broezen. Dat weer roeg. Ja, dat weer roeg. Die energie die in de muziek zie je, dat viel ik van binnen ik. Dus ik denk dat weer voor een connectie. Weer voor een connectie. Je Foppe er was beet. Ja. Jij zit er gewoon. Pak hem maar, ja? Ja. Ja. Ja, hing het er gewoon? Ja, hing het. Het skep net Nou, bleef. dat pak ik. Het kan net een hoop is het een grut? Ja, nou, dat weet ik niet. Ik denk het wel, ik het zwier. Zwier, hè? Ja. Komt er, dat komt er. Ik denk het een brazem is. Ja, een bliksem. Dat ik dat is echt mooi. een knaap. Ja, Een het beest, is hè? een knaapek. Ja. God, liever deugd. Daar zit er erin. Een groot beest, hè? Mooi, hè? Mooi. Ik ben echt bijenvisken, hè? Want die fretten hun wiermkes en zij uit de bijen. Mooie tekening. Allemachtig. Mooi dikke knapen, hè? Ja, maar als ik hier lang alleen dat ik een vis vond. Ja?
Ja. Zullen we zwemmen laten, Tamme? Ja, Ja. laat maar weer zwemmen. Juist, net zo omdraaien. Net in omdraaien. Niet waar, omheen. Salto mortale. Je moet even weg worden. Mooi net. Laatst, je. Je moest het zeggen postmatten, want ik ben verdorven. Daar lang goed nood. We rieden naar Boetepost. Het dorp werd foppen naar squallen gaan, maar nog volle belangrijker, het dorp waar hier in aanraking kwam bij de muziek. Motorkeut. Hoppatee. Ja, En waar ben je nou? prachtig. Kwartling Boetenpost. Hier is het hele muziekgebeuren met Strawelte is hier begonnen. Ja, wist. En hoe lang had je nog in het West? Hoe lang had je dat erin? Ja, misschien wel 15 of 20 jaar. Oh, echt? Ja, zo lang. Ik denk na de laatste keer oefenen had, ben hier nooit weg. Ja, de oefenronde. Lindig. Hé jongen, dus hier Muziekmeidje. Ja, begin muziekmeidje. Ja. Waar ben we? Ja, dit is hetzelfde door naar de oefenruimte, maar dit is zeker twakkerser als dat het toen weer. Ja, wezenlijk hoor. Ja, heel hoor. Je zet zelfs nog een sticker op van je, hè? Strawelte. Ja, Tamma, dit is wel heel apart. Door wist in televisie gebeurt met een producent zet. Ja, maar dit net. Dit net. Hey. Dit is echt, dan is dit nog het originele drumstel. Die erin stiert toen weer oefenen. En hoe ging dat dan aan? Je kwam hier Ja. en dan muziekmeidje? Ja, rammen. Rammen? Ja, drummer, gitaar en rammen. En we hadden toen een bandje mee van volgens mij een nummer van de Ramones. En die hadden we wel 100 keer luisteren. Ik denk Cor, de bassist, die kon het begin lopen. En toen kon Johannes Smurfke, die kon meespelen. Ja, toen gingen we het begin van een nummer. En ik hier tekstwoord en zo begon dat. En na 2-3 Jan oefening konden we dat nummer. Ja, ik denk dat we een krat bier of zo maar zo leren we. Dat we een nummer konden, weet je wel. Zo begon we door. Dus het rammelen en het rottelen van alle kanten. Wie naar de mode hadden. Maar wie vond het machtig? Wat betekent dit plak voor die? Het begin? Ja, het begin van Strawelte leidjaren. Ooit wie Strawelte nooit geboren. Het project wordt eigenlijk door de gemeente gesubsidieerd worden om de jeugd van de straat te houden. Wie voor u, de kon sporten, voor u weer een muziekmeidje. Wie woonden graag muziekmeidje, dus mijn maten gaan heen. En zij is die muziek begonnen. Dus ja, wat is het kwartling? Ja, dat is wel de basis, de bakermat van Strawelte. Ik wie nooit de muziek ingaan, uit mezelf net. Well, I'm just a post on which you lean. Never your love. Foppen is een echte woordpiek. En wat alle woordpieken eigenlijk gaan, is dat ze eigen biers binnen. En een soort waarde hechten aan haar vrijheid. Ik denk dat in de 3 indingen dat iets van deze omjouwing is. Ja, maar net vanuit het intrinsieke. Weet je wel. Meestal ben je dwars in het riet in, omdat ze vroeger geen keuze hadden. Ik zeg wel eens, geen maar 2 generaties bij waarom. Toen wie je kleren armoed. We gingen geen grote boerderijen, we gingen zoals op een klaai, goede groen, dit is zo'n groen, je groeit niks. Meestal gingen niks. En dan wordt er vanuit Heugerhand verteld, je maakt dit en je maakt dat. En dat accepteert meestal net. Die zeggen, ja, je kan hem meer willen, maar dat gaan we niet doen. Dus meestal winnen, zou je zeggen, net iets tegen draads. Maar die ageren gewoon van, ja, maar jongens, je blijft dus verrekken. We gaan niks te fretten en dan ga ik nog vertellen wat we aan moeten. Dat willen we net. We doen ons eigen ding. Dus ja, en toen werd dat, als toen je eigen ding doet, dan zeggen ze meestal gauw van, ja, je dwars in het reer. Ja, nee, maar die treer, die wordt bepaald door een oor. Ja. Ik bepaal mijn treer. En lippert die eigenzinnige, roege punkrocker nog steeds in die? Dat gaat nooit weer over, Tamme. Nee, hè? Nee, dat zit erin, dat gaat nooit weer over. Dat woordje eigenlijk. Dat woordje, ja. Zo, ik werk je deze mee klaarkluten. Die herinneren me er dagelijks aan van, nou, daar hebben we hem ik bij. Dus dat obstinaten, dat zit erin, dat bloed erin en dat zal er nooit weer uitgaan. Maar goed, ik reguleer het nou woord. Ja, precies. Dat is een mooi woord, hoor. Ja. Machtig. Dus angel had ik bieten op Fabbe. Hier gebeurt wat. Ja. Ja, hier ga ik erin. Zie wat dit is? Ja. Dat is altijd wel het mooie aan visje. Dat is het nooit wist was er gewoon Nee. naast. Dat vind ik altijd het Ja. spannende gewoon. Dit is denk ik een moedhoen. Ik ben nieuwsgierig. Allemachtig. Het is een moedhoen. Machtigheid. Dat meest net. Niet waar? Ja, ik ga allemachtig worden een beest. Zeg eens om, Fabbe. Ik vind wat mooiere vis persoonlijk als een brazem. Die wordt Ze zijn wat compacter, hè? sterker, ze zijn wat compacter.
Ze nemen het ook wel eens de doktersvisk. En ze zeggen van dat als een vis ziek is en die moet doen, die zwemt het zien on, lieft zijn lief, dan wordt die oorvis weer beter. Maar ik denk dat dat wat een fabeltje is, maar ze nemen je tenminste in de volksmond is het ook wel de doktersvisk. Ja. Wel mooi, hè? Compact, mooi. Ja, prachtig mooi beest. Nou, hij is ook weer een mooi visje, Fappen. Een hamvraag. Hast u wat familie met visje? ja. Hoe doe ik het net? Hoe doe ik het net? Nije wieken in Biet. Falco Sandstra. Hier neemt dus mij naar Sien Heerenveen. Goeie!